Als ik dan lees over de plastic soep in die oceanen, van al ons afval, ons plastic, wat we dan maar in die zee gooien, dan kan ik helemaal wanhopig van, dan denk ik, mensen, wat doen we? Wat zijn we aan het doen? Hè? Ja. Ja, het is enorm treurig. Ik heb een jaar geleden, iets meer dan dat, een lange zeilreis gemaakt over de oceaan, helemaal naar Latijns-Amerika. En dus onderweg ben ik echt met heel veel stukken van de oceaan in contact gekomen. En dus wat ik vaak voel, is dat heel veel mensen inderdaad de oceaan totaal niet goed behandelen, omdat ze daar zo ver van afstaan. En omdat ik zo dicht bij de zee sta, heb ik het gevoel dat ik daar ook veel meer om geef, met liefde. Ja, je moet er niet aan denken dat wij die enorm rijke zeeën zo vervuilen. Ja. Terwijl dat helemaal niet nodig is. Nee, het is echt super erg en het is één van de vele gevolgen. Maar als we zien hoeveel biodiversiteit ook in de zee aan het kapot gaan is en de koralen in de zee en hoe een grote impact dat ook heeft op ons als mensen. Ik word daar echt emotioneel van soms. Ja, als je kijkt daarbij Australië, hè, dat is aan het verloren gaan. Ja. Nou, dat is niet te geloven. Ja. In zo'n schitterend gebied moet dat zijn. Ik ben er helaas nooit geweest. Het zal er ook niet meer van komen. Ja. Maar als ik dat lees, dat is vreselijk. Maar ook als ik de walvisvangst, als je dat ziet, hè? Ik weet niet hoe jij daar tegenaan kijkt, maar... Dat is verschrikkelijk, hè? En dat is opnieuw menselijke activiteit, hè? Daar is absoluut niks natuurlijk aan. Ja, het gebeurt overal. En het is voor mij het enige dat ik zie als ik naar die dingen kijk, is... Wat kan ik als persoon daar zelf aan doen? En dat is stoppen met vis eten en mijn acties en dit en dat. Maar ik kan me voorstellen dat heel veel mensen dat zien gebeuren en niet weten hoe dat ze daar zelf iets aan kunnen doen. Ja. Of hoe dat ze daar zelf mee kunnen omgaan. En die machteloosheid eraan is zo zwaar voor mij. Ik kom dat ook heel veel bij toespraken tegen. De vraag is, wat kan ik doen? Ja. Hè? Ja. Je kunt wel wat doen. En dat helpt dan ook een klein beetje als je dat doet. Het helpt vooral omdat de omgeving het ziet.